lekker, zoek je maar aan de andere kant af. Heb je even voor of niet op plaats even? Verschrikkelijks. Nou moet je hem vangen. Je moet hem inzoomen, Lavi. Zoals hij voorbij komt. Je moet hard op, kom. Je moet daar gaan staan in de midden, want je wil hem zien als die kar voorbij getrekt komt. Je kan net heeltemal uit die pad uit die gras, hè? Ja.